Bah, er kwam net iemand langs en die had wat poep onder zijn schoen. Nou, het hele huis ruikte naar. Maar ik heb een hele goede tip om de geur weer helemaal aangenaam te maken. En dat kost bijna niks en geen spuitflesjes. Ik ga het je laten zien. Nou, ik neem nu gewoon wat koud water. Dat zet ik 2. En later zet ik hem op 1. Dat is meer dan genoeg. Maar het water moet eerst natuurlijk even warm worden. Nu ga ik er kruiden bij doen. En ik hou vooral van een kruidige geur. Vind ik heerlijk. Zeker zo rond de kersttijd. Maar je kan het natuurlijk met schilletjes vullen van sinaasappel, citroen. Wat je maar hebt. Rozenblaadjes, noem maar op. Ik hou van bijvoorbeeld laurier. Met kruidnagel heb ik ook. Nou, daar doe ik dus nu een paar van in het water. Verpulver het een beetje, zo. Dat vind ik altijd zo heerlijk kruidig. Maar laurier is ook heel goed tegen motten. Dus als je lades hebt met truien, etc. Doe daar een paar laurierblaadjes bij en dan komen de motten niet eens je kast in. Een paar kruidnageltjes. Toen ik in Abu Dhabi woonde, heb ik voor het eerst cardamom leren kennen. Het heeft een klein beetje dat parfumachtige. Ja, die maak ik even een beetje fijn, want dan ruik je die geur goed. Ik ben echt zo'n snuifdoos, heerlijk. Zo, cardamom. Nou laat ik dit zo lekker warm worden en ik kan het gewoon urenlang laten staan. En als af en toe moet je even kijken of er nog genoeg water in je schaaltje zit. Dan schenk je er een beetje bij. En je kan ook nog, inderdaad wat ik al zei, citroenschilletje of een lekker sinaasappelschilletje. Dat ruikt ook zo lekker. Erbij doen. En dan zal je merken dat alles heerlijk ruikt als je binnenkomt. En het is een natuurlijke geur. En het kost je weinig. Ik vind dit zelf altijd een hele leuke tip. Nou, als jullie dat ook vinden, fijn, like me dan. En hebben jullie zelf goede tips, plaats die hier. En jullie weten me verder te vinden. Dag!